is woensdag 29 januari, de dag dat. Marco van Basten, SC Heerenveen, de recht takkeert. En Moensen na eeuwen weer bezit nemen van skier. En in Bien praten wij over bekende en mooi slepende filmmuziek. En heel goed jong, welkom bij Bient. Hoe 4 jaar zitten 65.000 ouderen die het zwaar neder gaan zonder geschikt wenplak. Daar praat ik aan snoer met Evert Fokkema. En we hebben deel 3 van uw serie over Do It Yourself in de muziekindustrie. En hoe zorgen we hoe een platenlabel dos rendabel wezen kan. Dit orkest wat we nu gaan opnemen is het Noord-Nederlands Orkest. Het NNO. Het NNO. De liefde tussen trainer Marco van Basten en SC Heerenveen is voorbij. De legendarische voetballer zei het goede gevoel als trainer te missen en verliet daarom na dit seizoen de club. Ik praat je verder met Roelof de Vries, hij is de volger van SC Heerenveen. Ja. Nou, weer een hartstikke erbij bij SC Heerenveen. Ja. Voor de kenners en de volgers, wie dit een verrassing? Nou, eigenlijk wel. Want Elsen en ik bij de club, hier zo wel zoiets van, goh, we hier toch al je tocht, dat die trok in zo. Maar het wordt wel heel lang van dat bekendmaken waard, van dat contract verlengd waard. Het gebeurde maar net. We op het trainingskamp begin januari op het Teenwest, met Foppen Haan en Riemen van der Velde. En nu komt het dus uit. En toen ging het toch wel zoiets van, ja, het wordt wel heel erg lang voordat het bekend wordt. Dus het zou misschien wel eens ook in kennen. En nu komt het er dus uit. Maar het verraste me wel, hè, toen ik het van mediceer. Ja. En dan hebben we het over het goede gevoel. Kist het omschreeuwen? Wat is een gevoel bij Marco van Basten? De man die op mij hoe komt toch wat een soort van iesknien. Ja, maar dat komt hier op mij hoe. Hij is onvangbaar eigenlijk. Hij liet nooit het achterste van zijn tongetje. En het is altijd een interviewtje, boem, en weer valt. Dus het is heel moeilijk hem te peilen. Ik familie werd, want het passenbericht kwam bij ons binnen. Wij hebben fot naar de club te gaan, maar hij wie al fot. Geen enkele media had hem explitsen. Dus we komen er net precies achter wat nou zien echte beweegredenen binnen. We hebben wel een idee van zelfs. Die was het ook vanzelf weten, liep erbij. Ja, liep wel. Nou, ik had er wel een aantal ideeën bij. Ik denk dat Heerenveen wel heel erg duidelijk onder maken had dat er bezuinigen worden had. Dat hij dus misschien waarom had hij salaris. Dat zo'n rol spelen. Nou ja, hij is miljonair. Hè? Nou ja, dat zo'n niet zeggen, had hij nog nodig. Maar oké, dus dat liep me over dat te vallen. Maar dat hij wel minder mogelijkheden had. Dus Finn Bogason, kans is ook dat hij voortgeeft. Ziyech, misschien ik wel, misschien bloedt ik wel net. En wat komt daar van waarom? Misschien had hij wel gedacht, ik ken haast net meer heel uit het team wat er nou in zit. Mazzel. Maar dat dingst, of heeft dat van mensen gejat dat het die nou, als je daarover praten, maar mensen bij de club en er wat meer naar visjes. On the record wordt het niet zijn. Hè? Dus op camera, op een microfoon is het al eer van, we litten het bij het passenbericht wat op uw website zit. Maar als je dan toch wat verder visje en wat naar informeren, dan ben dit wel een beetje de ideeën die naar boven komen. Het is een beetje het pakket. Het gevoel is net goed. Nou, dat komt onder oren uit dat hij meer ambities had dan de club eigenlijk mogelijk maakt. Ja, ik denk dat het het is net genoeg heel tijd om te versterken. Ja. Dan hebben ze die derby verlenen. Daar ziet hij echt bij zich van, ja, het ben maar 3 punten. Ja. Dat voelt net goed op het Heerenveen, heb ik begrepen. Nee. Dat zullen een slagje west hebben voor die voetballers, voor de spelers. Ja. Wat betekent het dan voor de spelers nou in de sfeer daar? Nou, net zo volle. Want het is heel simpel. Kan ik een paar spelers splitsen. Een voetbaltrainer is vaak toch gewoon een passant. Dus iedereen het vod. Ja, maar dit is wel Marco van Basten. Nou ja, hier heb je jarenlang ondersleept onder zijn tekens. Ja, precies. En dat is denk ik dat de enige. Maar iedereen die spelers zelf net, want die ben nog wat jonger dan die binnen. Sorry. En twa, het bloedt dan wel een voetbaltrainer. En hij weet zijn us, ik wel redelijk afstandelijk. Maar hij weet zijn hoe die spelers ik wel vaak zakelijk. Dus, want hij spelers sputsen? Ja. Van, Nou ja, die zijn ik Pelle van Arnold bijvoorbeeld. Die zei, ja, ik ging een goede relatie met hem. Ze zullen nooit op camera zeggen van, ik vond het een waardeloos vent. Maar hij zei ik echt, het was een zakelijke relatie. Dus ik daar is hij vrij stoïcijns. Het is dus, uitziekje, als het hem te spreken krijgt, wat nou correct de reden is. Ja. Wat we wel weten willen is, waar moet het nou komen?
Ja, daar ben ik wel heel erg benieuwd naar. Je kunt natuurlijk, en dat is ook wel leuk, hè? Listjes maatje, waar komt er? Was wat naam meer? Nou ja, één of twee. Ja, nou ja, Verbeek we natuurlijk door Elsen niet neemt. Had toch al op dit site een contract bij Nürnberg. En het butter al, want die het woen. Dus had eindelijk weer woen, dus waar weer een keer dat ik wat beter. Pastoor is ik wel een naam die ik wel eens wat jaar. Alex Pastoor, ontslaan bij NEC verliezen hier op begin dit seizoen. Post ik in de clubcultuur, kent hij. Had ik nog voetballen met Hans Vonk, wat nou de technisch manager is. Dus dat ben wel naam. Guus Hiddink wil ik neemt. Ja, waar wit. Maar die wordt bondscoach, denk ik. Oké, dat is een Sochi. Dus de kist hier net dat uitspitten, daar hebben we horen meisje voor. Ja, houd het in de dat gaten. nemen ze wel van jou. Ja, dat komt helemaal goed. Ja. Roelof, bedankt. Yes. An adventure unlike anything on your planet. Star Wars. Here they come. Forgot one very important thing, mate. I'm Captain Jack Sparrow. Bam. Ja, Star Wars en The Pirates of the Caribbean. Prachtige films, prachtige muziek. Maar je zou er net voort en dadelijk verwacht je dat een klassiek orkest dit soort populaire muziek opviert. Maar toch is het zo. En het NNO, het Noord-Nederlands Orkest, heeft dit weekend een concert met beroemde filmmuziek. En het is een soort van koerswijziging in jong terug de bezuinigings, met het doel om meer publiek te lokken. Nou, ik praat er verder over met Ingeborg Walinga. Jij bent directeur. Ja. En ik vreeg me voort en dadelijk af. Wat vindt een directeur van een klassiek orkest nou eigenlijk leuker? Dit soort prachtige filmmuziek? Ja. Of die mooie stukken van Mahler of Bach, neem maar op? Nou ja, het goede antwoord is natuurlijk allebei. Dat snap je wel. Maar je mag kiezen. Want ik zeg, je krijgt al naar het filmpje en je dacht, ja, dat is mooi. Ja, dat is leuk. Ja, maar dat komt. Het grappige is dat heel veel mensen zich niet realiseren als ze film bekijken, dat daar gewoon klassieke muziek onder zit. Want zo'n groot verschil is het niet. Er zit natuurlijk meer spanning in sommige stukken en suspense. Dat hoort bij de film. Maar het is gewoon echt hartstikke klassieke muziek. En wij vinden het juist leuk om mensen op die manier dat te laten realiseren. Soms zeggen mensen, klassieke muziek, dat ken ik niet. Of daar ben ik niet zo van. En dan realiseren ze zich helemaal niet dat onder al die prachtige films juist die muziek het zo spannend maakt. Dus allebei. Ja, maar ik zou het krijg al in de tekst die ik voorlees. Het had ik te krijgen, maar de bezuinigings. Ja. Kun je jou uitlezen onder de gewone leek? Want je moest... Je moet 8 ton per jaar inleveren op 6,8 miljoen budget. Ja. Waarom moet je dan naar dit soort populaire muziek griepen om toch spelen te kunnen? Nou, het heeft heel erg te maken met dat heeft te maken met de bezuinigingen. Eigenlijk hebben die bezuinigingen zeg maar een soort effect van een ontwikkeling die er al aan zat te komen. Namelijk dat je moet zoeken naar nieuw publiek. Ja, dus, logisch. Dat moet je altijd wel. Logisch, dat moet je altijd. En eigenlijk komt dat nu wat extra onder druk te staan. Want het Noord-Nederlands Orkest staat eigenlijk al een hele tijd bekend om juist dat ze nieuwe wegen zoeken, andere dingen doen, crossovers met popmuziek en ook veel in de open lucht. Dus dit hoort eigenlijk wel bij onze zoektocht naar nieuw publiek. Ja, maar nou heb ik begrepen dat Big Leagues had je een concert jou van Mahler. Ik heb er eerlijk zo nooit muziek van gehad, maar ik weet dat je dat maar een groot orkest wel maakte. Klopt. Dat kan dus nou net meer. Nou, het kan nog wel, alleen minder. We hebben gelukkig die 8 ton bezuinigingen het hoofd kunnen bieden door niet mensen te hoeven ontslaan. Daar zijn we ontzettend blij mee, want dat zou natuurlijk echt een groot gemis zijn. Want zo'n groot orkest, dat heeft natuurlijk juist ook een kracht. En we doen het heel erg goed. Dus we willen dat ook graag blijven doen. Maar we hebben wel een soort geraffineerd plan gemaakt waarin we zeg maar een aantal keren per jaar met wat minder spelen. Om een aantal andere keren juist te kunnen uitpakken met vanuit veel. Die bezuiniging of zelfs. Want ons kon je hem volle vaker een malen. Ja. Het is denk ik echt wel een uitdaging voor de mensen die bij hem werken. Want in één keer ben je opleidend tot van mooie grote stikken te spelen. Ja. En dan spelen in één keer een versje uit de Godfather. Wij volgen Jan Vermaning, hij is trompetist. Ja. En we winnen vanmorgen bij de repetities. Ik ben benieuwd. Maar Jan, het is nou over 8 minuten mag je hem al. Ja, zeker. Ja. Maar wij zijn zo getalenteerd, dat is geen probleem. Wij hebben wel inspelen, hè, eigenlijk. Oh, okay. Dus dit is eventjes om de spieren een beetje te ontspannen. We hebben een beetje koffie nodig. Goedemorgen, zonder zorgen. Hoi. Hoi.
maar winnen. Ja, helemaal rug uit, dat is een ronde. Er zit wat verschoning in. Je maakt er een tiert maken in. Vroeger weer een symfonieorkest, dat was gewoon klassieke muziek. Vind je nou mooi of Ja, denk je ook wel eens van, nou, daar ben ik net voor opgeleid? Nee, dat gevoel heb ik absoluut net. En maar volgens mij een hele soort net. En men moet wel om denken dat er een goede balans is. Bepaalde verse plakken, die worden net per definitie opvult met een vacature, daar komen dan remplaçanten. En dan, dus de verse kern die wordt iets liedser. Het hele orkest is wel steeds op het podium, maar nou ja, goed, daardoor je wel concessies zien. Ja, Jan Vermaning van de Jouwer. Ja. Je kent hem goed. Nou, wat ik krijg zou hij is dus oplaten om hele mooie grote stikken te doen. Doet nou dit. En vind je dat leuk? Ja. Kun je dan in zekere zin stellen dat toch die bezuiniging er echt wel wat goed ziet komen is? Nou ja, dat hoop je natuurlijk altijd. Hè? Dat bezuinigingen toch een soort katalysator zijn tot vernieuwing. Om nieuwe dingen die je wil uitproberen, om die nu eens extra sneller of nog wat meer Want wie dit ooit net uitdagender. gebeurt, zo'n groot project? Nou, misschien niet in deze mate. En wat we nu ook doen is bijvoorbeeld zo'n presentator als Erik Corton. Dat is die bekende DJ en acteur. Nou, die kennen we in jou het al even zelfs, Nou, hè, want van die stierde bij Serious 3FM. Request. Ja. En het leuke is, die maken zo'n programma nog extra toegankelijk. En dat soort dingen doen we wel echt, nou ja, door die vernieuwingsdrang die met bezuiniging te maken heeft. Ja, maar dat kan ik me vaststellen. Dan krijg je op een gegeven moment dus echt jongeren in die cel. Ja. Plus de verste kern, misschien wat de grieze kopjes. En die jongeren die gaan op een bepaald staat weer voort. Die jek je weer aan. Maar jek je dan net de volle van die verste groep aan? Ben je daar net benauwd Nee, voor? want het grappige is, we zijn eigenlijk de laatste jaren ook al wel gewend om niet één publiek te hebben, maar verschillende publieken, zou je kunnen zeggen. We doen natuurlijk al jaren die crossovers, hè, Queen en de Beatles en Pink Floyd. Nou, daar komt een vast publiek op af. En die gaan ook niet allemaal naar die Mahler, het voorbeeld Nee. dat je net noemde. Dus op zich is dat helemaal niet erg. Wij zijn zo veelzijdig, maar de klassieke muziek is natuurlijk ook veelzijdig. Ja. Het zijn eeuwen muziek. En wij zorgen dan dat we daar componenten uithalen die in deze tijd bij verschillende publieken passen. En als we dat nou maar heel geraffineerd blijven doen in die verschillende zalen in het noorden en af en toe in het concertgebouw, nou, dan zit daar echt toekomst in. Ja, want die toekomst, is die er? Zeker. Dit staat voor je? Ja. Ekkel zou er nog een bezuinigingsronde Slag komen? overheen komen, nou dat hopen we natuurlijk niet, dat begrijp je. Nee, want je vertellen nou eigenlijk dat het best wel goed ging zonder mooie Nou, bezuinigingen. Maar Ja, nou ja, het is spannend, dat wel. Dat wil ik zeker niet ontkennen. We moeten ook niet de indruk geven dat er nog wel eens een keer een helft bij kan. Zo is het niet, Nee. hoor. Het Noorden heeft al een gefuseerd orkest. Dus zo moet het ook blijven, wel op sterkte. Maar na 150 jaar Noord-Nederlands Ja, orkest krijgen ze ons ook niet zomaar weg. Oké, bedankt. Dankjewel. Succes, want dit weekend sneun is het concert van de Kreksaai, de beroemde filmmuziek, zo heet dat. Dan is dat te zien in de Lawaai in Drachten. En een dag later, snel dus, is het te zien in de Harmonie in Ljouwert. En voor meer informatie kun je even naar de website nno.nu keren. Ja, we blijven bij de muziek, want het is een drege tijd voor platenmaatschappijen. Terug het massaal streamen op internet. Labels gaan invrien over de kop. En toch zijn er direct platenmaatschappijen die nog wel rendabel blijven, omdat ze met nieuwe ideeën komen. Ook in Friesland is dat zo. Een programmamaker Douwe Talma zich bij een van die zelfs opzette initiatieven die het wel rendabel binnen. Dit is Jos Boerland van de Jouwer. Hij had een eigen label in klassieke muziek en jazz, Elliot Records. Jos betocht 3 ideeën om muziek op een nieuwe wijze, digitaal, maar rendabel aan te bieden. En het mooie van de Super Audio CD is, omdat eigenlijk een CD en een DVD op elkaar geplakt is, dat hij aan de onderkant ook niet zilver, maar goudkleurig is. Het leuke van die Super Audio CD is ook dat je niet alleen stereo weergave hebt, maar ook een surround weergave kunt doen. En dat is voor de mensen die zo spelen hebben toch wel heel aardig, want je hebt wat natuurlijke beleving, wat meer om je heen, wat je in de concertzaal ook hebt. Jos maakt Excels opnames voor zijn label om te experimenteren met het loert. We zijn op dit moment in de Oosterpoort in Groningen, waar we een opname gaan maken van een klassiek werk, de 3e symfonie van Gustav Mahler. En als het goed genoeg is, gaan we daar een CD van maken. Dit orkest wat we nu gaan opnemen is het Noord-Nederlands Orkest. Het NNO. Het NNO.
maar in het klassieke domein werd, en dat is van oudsher al zo, heel veel geëxperimenteerd met hoe kunnen we het beter doen, hoe kunnen we het anders doen, hoe kunnen we een beter product aanbieden. In het orkest staan er allemaal microfoons opgesteld. Er hangt ook wat in de zaal boven om het omgevingsgeluid wat mee te pakken. Vandaar dat ook een surround effect en Aura 3D maken we daarvan. En dat hele gebeuren komt hier dan weer samen. En dus nemen we van hieruit op. We hebben als mengpaneel onze andere spullen klaarstaan. En van daaruit proberen we dan de opname te regelen. Een nieuw product waar we nu mee bezig zijn, dat is de Blu-ray. Waarmee je zowel stereo, surround, als wat je maar wil. Je kunt er ook Aura 3D, maar je kunt er ook spelletjes op doen. Je kunt er trailers bij opzetten, je kunt er films bij opzetten. Want er is op die schijf, op de Blu-ray schijf, is ruimte genoeg. Josien label biedt ook muziek op hoge kwaliteit te kopen via het internet. We kennen van de digitale televisie, van de bekende grote aanbieders, kennen we allemaal dat je dan een kastje in huis krijgt. Waarbij die je kunt aansturen met je afstandsbediening, waarmee je ook kunt opnemen. Voor audio is eigenlijk een soortgelijk kastje bedacht, waarmee je dus via het internet je audio binnenhaalt. Hetzij als streaming, dus dat je direct afluistert. Hetzij als download en dan kun je het in dat kastje zeg maar opslaan. Of het rendabel zal zijn in de toekomst, dat moet zich nog uitwijzen. Op dit moment merken we wel, zeker als label, doordat we er zo actief mee bezig zijn, dat we wel steeds betere resultaten zien. Ja. Jos werkt het intensief gear maar de artiesten op zijn label om een product te maken en aan de man te brengen. Doe het jezelf dus. Maar zult hij dat zelfs ik zo? Ja, in die zin, het is niet helemaal doe het jezelf, het is doe het met elkaar. En het werkt. Mensen vinden het erg leuk op die manier betrokken te zijn. En van het begin van het product tot het eind. Ja, mooi een deal voor jou van deze rieren. Nou zullen we het hebben over heel wat oors. Want 64.000 anderen hebben aan geen geschikt plak om te wenen. Dat schreeuwt de Raad van de Leefomgeving en Infrastructuur in een rapport onder het kabinet. Ik praat Jeroen Mooijs verste gast Evert Fokkema en hij is directeur van het verzwaringstoes Lepperheim. Welkom Evert. Ik wilde er even een casus van lezen, want het is net zo. Maar stel je voor, mijn ouders die ben nou 74, worden al wat minder, misschien een beetje dement, de sokken heb ik goed omkrijgen. En hoe 4 wil ik ze, maat ze eigenlijk in de verpleegingstehuis. Ken ik ze bij daar in Lepperheim brengen? Of brengen, dat klinkt raar, maar is het een plak van ze? Als ze het zelf willen, dan het lijkt me wel een vrijste in de eerste plek. Maar ik denk dat dat in een soort geval nog wel kan. Maar meestal met wel een heel soort zwaar nedig hebben van waar ze er aan toe komen. Maar ik denk een heel soort zwaar nedig, hè? Wat bedoelt je? Ja, dat is maar een grote ondersteuning krijgen. Dan moet ik gewoon sprake was van zwieren zwaar. Want oors komt net in Noordrijnstehuis op een verpleeghuis. Nee, ik geef ervan uit dat bij u zo 4 dat nog gewoon kennen, maar dan op een andere manier misschien. Maar wij zijn er wel een periode van nodig. En dat is het probleem nog een beetje. Je het viesten te gauw. En daar toch ontstaat ik straks op kwarte termijn dat te kwart. Ja, wat is er nou het probleem? Is dat voor u schetsen? Nou, er zijn ook een heel soort mensen die oors naar een verzwaringshuis gaan. En dat je het ontziend doen. En dat schroeit, schroeit het ik. De 10.000 mensen die bloeien nou in een huis waar je wat eigenlijk net geschikt is voor die mensen. Die gaan naar zwarginstellingen. Er is ik al eens onderzocht dat het waarschijnlijk de komende 40% van alle zwarglocaties in Nederland ik nog eens een keer verdwijnen. Dan je het probleem nog eens een keer dubbel op. Hebben we dat in Friesland ook al, dat er bijvoorbeeld de Rijnstehuizen sluiten? Ja, nou, wat leer ik in ieder geval net de geruchten nemen, maar wat al in de Paarse West had, is dat de Mient in Griek bijvoorbeeld zo'n voorbeeld wat sluiten is. Vorig jaar is naar Friesmehem in Grauw is sluiten. Daar is een lidse unit voor hele zware intensieve zwarg is daar voor in plek kwam. Want dus juist ik nog eens een keer dat ik nog zwarginstellingen verkiezen om nou al voor u te rennen op de feiten en al een heel soort locatie sluiten. En zei ze van ja, weet je, gewoon lidse locatie starten, maar hele zware verzwarging. Hoe kan dat nou? De vergrijzing is massaal. Er komen 80.000 ouderen bij, hè, ze berekenen in kwarte tijd. En waarom sluiten dan die gebouwen? Waarom sluit dat dan? Dan moet er toch een heel soort onbod wezen? Ja, maar daarom is dat de Raad voor de Leefomgeving en Infrastructuur. Ik bedoel, dat is een onderzoek wat nou op het kleed komt. Maar ik bedoel, hoe is net wat terug geleerd te hebben om te weten dat dit er gewoon aankomt. Dus ik denk dat er straks een gigantisch probleem op staat. Ja. En dat een volgend kabinet daar dan wat aan dwaan moet. Ja, maar dat wil ik zo. De matte wenvoorzieningen komen om die mensen op te vangen. Wij gaan naar een wenvoorziening en dat is in Alderborn. Dat is Boanster Heemstaten en dat is een particulier initiatief. Mensen moeten dus zelfs betalen en we dan daar opvangen.
Mijn man ging op een gegeven moment fysiek achteruit. Nou, psychisch achteruit. Hij ging dementeren. En de huisarts kwam bij ons. En die zei, het zou verstandig zijn als jullie een plaatsje zoeken waar je samen kunt wezen, ondanks de verschillende indicaties. Toen zijn we eerst in Heerenveen geweest. En daar hadden we het goed, was prima. Maar ja, hij ging wel meer achteruit en had meer hulp nodig. Dat konden ze hem niet bieden. Het was altijd mijn sterke rots waar ik op vertrouwde. En het werd steeds meer dat ik voelde, hij steunt helemaal op mij. En ik kon hem persoonlijk niet geven wat hij nodig had. Maar ook daar ter plaatse konden ze niet hem geven wat hij nodig had. Het was niet aan de onwil, maar zo zit het systeem in elkaar. Men heeft zoveel momenten voor iemand. En die momenten waren te weinig. Ik heb helaas mijn man hier verloren. Maar het had niet beter, niet mooier, voor zover dat mooi kan zijn, begeleid en verzorgd kunnen worden. Het leeft hier alsof je in een gezin bent. En ja, het leven is niet meer zoals het vroeger was. Dat moet je natuurlijk wel accepteren, maar dat heeft iedereen. Je gaat minder horen, je wordt lichamelijk wat minder sterk, je kunt minder. Maar de steun die je hier krijgt en het meeleven met je, je staat niet alleen. Ja, hier in de studio Jan van op Zeeland, de directeur. Jij had het zelf opzet om die mensen op een particulier initiatief dan bij te brengen. Wat is nou het verschil met bijvoorbeeld een Leppe hier? Ja, dat klinkt een beetje na misschien, maar ik denk dat wij in aandacht en in tijd voor bewoners gewoon meer kunnen doen dan een reguliere zorginstelling. Zeg maar. Hoe kan dat? Omdat bij ons, wij hebben al de scheiding tussen wonen en zorg gemaakt. Dus bij ons zit in het geven van aandacht gewoon een stuk service wat vanuit de bewoner zelf wordt betaald. Ja, je hoeft net ziek te wezen om bij hem te komen. Nee. Wij hebben ook, en dat is in de film niet zo goed te zien, maar wij hebben bewoners die geen zorg consumeren, zeg maar. Nee. Zo noemen wij dat dan. Maar dit is bij u, ik zat trouwens, ja, dus in die zin, die ook net. Maar we hebben deze week nog de discussie van een mens die in 60 hier trouwt. En de man wordt ziek, of de vrouw wordt ziek, weet en krijgt wat zit. Die maakt dan verzwaringshoes, man net mooi. Ja, dat ken je dus wel. Dat ken je wel, maar heel veel plakken ken dat net. Nee, maar dat hangt van de organisatie af. Ja, dat is dus dat hoor je wel steeds meer. Ja, maar ik bestreed dat wij minder aandacht zoen aan onze bewoners, zoals bijvoorbeeld in Boarstream staat gebeurt. Dat leer ook net. Nou, ik denk dat van ons het servicedeel, wat mensen dus zelf betalen, dat daar al een deel ook in zit van, daar hebben mensen ook gewoon... Wat betaalt die mensen bij je, wat ik vreeg me? Dat verschilt, dat is afhankelijk van de grootte van het appartement. Maar het wonen... Maar ongeveer? Mensen wonen bij ons en betalen zelf hun voeding en vocht en het appartement. Het goedkoopste appartement is €1900. Per maand? Per maand. En dan mat ze nog verskaten ding keepje? Of? Nee, daar zit alles erbij. Maar zit er zwaarder dan ik bij? Nee, de zorg wordt gefinancierd, net als in Leppenheim, vanuit de AWBZ. Dat is voor alle mensen die zorg gebruiken, is dat hetzelfde. Ja. Maar is dit de toekomst even? Dat dit uiteindelijk daar een Nee, dit is van een hele lidse doelgroep. Hè? Want ik bedoel, er mast nogal wat eigen geld. Als je de bijstand is, is dit net betalen. Nee, maar mijn AOW, mijn redelijk pensioen, dan is het nog heel moeilijk om dit te doen. Want dan ben ik appartementen, inclusief servicekosten, die in de €3000 aan zitten in Boarstream Staten. Ja, dat kost het bij u ook ongeveer. Maar het verschil is dat meestal bij u een eigen bijdrage betalen aan de oerhiet en het DSL betalen. Ja. Ja. Maar als je dat dan dwang kennen en je kind bij elkaar bloeien, is het dan een goede oplossing? Ja, maar dan, ik hou van keuzes. Hè. Ik roep het altijd en dat mensen niet verkiezen, maar ze dat zeker doen. En ik kan me inderdaad voorstellen dat een groep dit gewoon prettig vindt omdat ik zelf te betalen. Ja. Maar als het net zelf betalen is, of de kist het zelf betalen, want dan kist ik bij oorlogsinstellingen in aanleiding krijgen, dan kist ik de zorg op maat krijgen. Het is net een alternatief steeds, maar wat het probleem hebben. Nee, want het probleem 64.000 mensen die dus aansluiting geschikt plak hebben, dat bloedt.
Ja, en let wel vooral zorgen dat de keuzemogelijkheden loeien, zoals de Moaster Him staat en staat er meer particuliere initiatieven binnen. Dat is prima. Maar zorg wel dat ik voor alle mensen die dat dan net betalen kennen, dat er straks ik gewoon goede wenningen ben, een goede zorg is en een grote aandacht. Nou, er zijn maar een paar mensen die er wat ontwankeren, dat die zitten bij u in terugkeer. Ja, toch? Ja. Oké. Nou, heren, bedankt. En we moeten afwachten wat het kabinet doet, want die bepalen dit vanzelfs. Ja, dit is voor jou. Morgen ben we er weer. En je kunt dus even liken op Facebook of volgen je op Twitter. En dan krijg je meer informatie over het programma. Voor nu nog een hele mooie joen verder.